Hallo en welkom bij de review van de tweede Transformers strip. Deze uitgave kwam uit in november 1984. Ook deze uitgave is geschreven door Bill Mantlo, geëdit door Jim Jouté en Bob Babianski en uiteraard de tekeningen weer van Frank Springer. Deze uitgave werd in Nederland samen met de eerste uitgave gebundeld door Junior Press Strip. De titel van het verhaal is Powerplay, of in Nederlands vertaald De strijd om macht. In de opening van het verhaal naderden de Decepticons een kerncentrale. Megatron zag dat de plant materiaal had wat hij goed kon gebruiken om een basis te bouwen. Megatron wou de basis meteen aanvallen, maar werd, zoals hij gewend was, tegenadviseerd door zijn luitenant Starscream. Starscream vindt zichzelf namelijk een betere leider als Megatron, maar Megatron is niet van zijn tegenwerking gediend en begint de aanval. De Decepticons transformeerden en begonnen een luchtaanval op de basis. De niets vermoedende arme arbeiders waren geen partij voor deze Decepticons. Machteloos moesten ze toezien hoe de Decepticons de onderdelen van hun basis meenamen voor het maken van hun eigen basis. Ergens anders in de stad Orion heeft Buster Witwicky nog steeds moeite zijn vader te overtuigen dat de auto die hij uit het drive-in meenam misschien levend is. Maar uiteindelijk besloot zijn vader spaarplak op zijn zoon Busters verzoek de auto toch te repareren. Nadat Sparkplug klaar was met de nodige reparaties, begon de auto opeens te transformeren in de Autobot Bumblebee. Bumblebee legde de Witwicky's uit dat hij te gewond was om meerdere mensen te communiceren. Ook legde hij uit wie hij was en waar hij vandaan kwam. Ook verklaarde Bumblebee dat hij en zijn kameraden brandstof nodig hadden, wat voor zijn soort net zo belangrijk als eten is. Spaarplak wou de Autobot best brandstof geven, maar de kans dat ze op Euro of Super direct kunnen leven is klein. Spaarplak biedt aan te helpen met het ontwikkelen van een brandstof die voldoet. Bumblebee is de mensen dankbaar. Intussen in het ruimteschip de Ark bekokstoven de overige Autobots hetzelfde probleem, de tekort aan brandstof. De Autobot Mirage vond dat ze de brandstof gewoon moesten nemen. Maar Optimus Prime legt uit dat de brandstof eigendom van de mensen is. Maar Mirage trekt Optimus zijn bedoelingen in twijfel. De Decepticons nemen immers ook wat ze willen en hij wil dolgraag zijn thuisplaneet Cybertron weer terugzien. De discussie wordt verbroken als Hound een radiosignaal van Bumblebee binnenkrijgt. Bumblebee bericht de Autobots dat hij een mens heeft gevonden die hun wil helpen met een brandstofprobleem en vertelt hun de locatie van Sparkplug's garage. Opgelucht over het goede nieuws transformeerden de Autobots en reden ze de Ark uit op weg naar de garage in Orion. Helaas pikte ook de Decepticons het signaal op en rukte ook zij op naar Orion om de Autobots tegen te houden. De Autobots bereikten als eerste de garage van de Witwicky's. Optimus Prime transformeerde als enigste om te overleggen met de Witwicky's. Die waren behoorlijk onder de indruk van zijn vertoning. Maar het overleg werd al snel onderbroken door een aanval van de Decepticons. Optimus Prime droeg Bumblebee op de mensen te beschermen die gelijk dekking zochten. De Autobot-soldaten Sideswipe en Sandstrikker kwamen onmiddellijk in actie en binnen no time veranderde de straat in een oorlogsgebied. Mirage wordt fataal aangevallen door de Decepticon Ravage, maar gelukkig op tijd gered door de sterke Autobot Brom. Bumblebee heeft minder geluk als hij neergeslagen wordt door Megatron, die probeert Sparkplug mee te nemen. Dat werd gezien door Optimus Prime, die onmiddellijk een tegenaanval tegen Megatron inzette. Megatron verzet zich, wat leidt tot een titanengevecht tussen de twee grote leiders. Optimus Prime's doel was echter om Megatron af te leiden, zodat Sparkplug weg kon komen.
maar helaas werd Sparkplug deze keer gegrepen door Starscream, die meteen in straaljagervorm transformeerde en wegvloog. Machteloos moest Buster toezien hoe de Decepticons met zijn vader er vandoor gingen. Buster smeekte Optimus Prime om te helpen, maar Optimus Prime vreest dat het zonder brandstof onmogelijk is. En dat was deel 2. Lijken mag, of geef een berichtje hoe je deze review vond. Vragen en verbeterpunten kunnen natuurlijk ook. Hopelijk tot ziens in deel 3.